zit er. Hebben ze met de Kenjer op toch de grootste spas. En zie, hebben zelfs de jeugdprins bij zich van de narren in het kerkje gezet. Maar hij ook. En Luc is bij de jeugdprins van de narren. Ja, ik sta hier even de jeugdprins van de narren. Hoe is die de naam? Daryl Thomas. Daryl Thomas, en bist u de eerste dat Daryl heeft als prins in? Ja, Dus du bist Daryl de eerste van zeven de Narre overal. Oederverhaven. En van welke basisschool zit je hier? Ik kom van basisschool Mozaïek. Het Mozaïek. En is het leuk om jeugdprins te zijn? Ja, zeker. Hoe vond je de optocht? Ja, ik vond het echt leuk. De kinderen en de grote mensen doen goed met. Dus dit is goed gedaan. Dus ze hebben zich flink geamuseerd. Ja. Hoor ze dat, Maurice? De kinderen amuseren zich hier bij de kinderoptocht. En ik hoop dat dat de ganse vastelavond zo doorgaat. Ja, dat denk ik zeker, Luc. En Daryl de eerste van Vastelavondsvereniging De Narren. Basisschool aan de Meulen. Met lol en spas krikken weer van alles uit de kas. We hebben een aantal thema's gehad over de la van Jo. Maar deze, een la is veel te klein. Die doen uit de kas trekken die alles. En die kregen die la wel over de kas van Jo. En daar komt van alles uit. Kijk eens hier. Zelfs muziek hebben ze op die school bij aan de Meulen. Jongen, er zou toch eens kijken erop zitten. Er moest toch prutje. Je zo met een optocht mee kunt strekken. Eigen muziek, alles erbij. Ja, zo dat ook in de kas hebben gevonden. Nee, dat nou wel langer. En ook zie, hebben een kerkje gemaakt. Voor het in zit. Achterdoor zo voor het, terwijl we hier nog de muzikanten zien. Met spas trekken weer van alles uit de kas. Maar die hebben ze nog even erin laten zitten in de kas. Die hebben ze nog niet goed gehaald. Oh, die zingen live. Ja. Allemaal in een kerstje zitten. Hoe zinnig het. Zich in een kerstje. Het is een gans een kerstje. Het zijn laaien die ze op de boek hebben. En dan komt van alles uit. Oh, je hebt er net gedaan gestroek. Kijk, daar heb ik het lapje stroek. Ja. Dat zussen allemaal voorbij komen hier. En ze dat toch in dat hekwerk steeds.